Goedemiddag, ik ben Benne Rijtsma, educatiemedewerker van Tresor. En ik ben de krokodil, een topstek van Benne. Ja wis, du bist een pop van Barend van der Veen, de grote poppenkastspeler uit België. Duizenden vaststellingen had er houden. En ik ben er vaak bij. Dat klopt het hier en dan. Je zag weer met boekje Jon Ties en de heks van je naast. Poppenkast is van alle tien. Ik had er al iets poppenkaststekje van maken. En maakt je dan de broek van een oude pop van Barend. Deze prachtige heksen. Maar ik van beesten van nou. Want Jon Ties is een jonkje en het had een zonkerstil gebouwd. Maar zijn mem had er geen aandacht voor. Dus hij naar boervrouw. En die verhoort hem in allerhande beesten. Wij liet zien een olifant. En mem is net bang voor een olifant. Daar verhoort de heks mij in een tiger. En die tiger maakt het allerlei rare geloel. En mem wordt er helemaal net bang van. Het enige beest dat men bang van wordt, ja wis, dat is een moes. Ben, waarom is door mij nog een keer? Nou, door best eigenlijk mijn topstick. Want poppenkastpoppen binnen alle je topstikken. Correct als mijn favoriet, deze geweldige kool. Dankjewel.